Peter van Os van Peter van Os Groenteproducties won in januari zowel de Rabobank Publieksprijs als de Loek Nelissen prijs tijdens de Venraadse Ondernemersprijzen. En dat is de reden waarom Peter hier bij ons aan tafel zit. Welkom Peter. Ja, het is inmiddels alweer ruim 1,5 maand geleden, Peter, dat je met die 2 prijzen aan de haal ging. Wat is er sindsdien gebeurd? Wat is het effect van het winnen van die 2 prijzen? Op jou, je gezin, je bedrijf? Het effect, dat is eigenlijk hartstikke mooi. Je krijgt zoveel leuke reacties en ja, ook voor het personeel. En iedereen is laaiend enthousiast. Pas was ik in Leunen op de optocht en dan komen er mensen langslopen, zo heel voorzichtig en zo. En dan, oh ja, nog proficiat, hè? Goed. En dan lopen ze weer verder. Ja, het is gewoon prachtig als je die reacties krijgt. Ja, want hoeveel reacties heb je ongeveer gehad? Heb je ze geteld? Nou, ik heb ze niet geteld. De bosse bloemen geteld, ook niet? Ja, heel veel. Ja. Ik weet meer dan 25 stonden er op een gegeven moment binnen 2 dagen al, dus het was geweldig. Ja. Het thema van de ondernemersprijs dit jaar was waanzinnig ondernemend. Kun je de kijkers van Pelemaas TV nog eens uitleggen waarom jouw bedrijf, of waarom jij als ondernemer zo waanzinnig ondernemend bent? Ja, nou, waanzinnig, omdat ik zoals ik in het verhaal ook verteld heb, in 12 jaar tijd vanuit het niets een bedrijf opgezet heb zoals het er nu staat in die omvang. Ja, en dat is heel waanzinnig. Want kun je kort, waar ben je mee begonnen en hoe ziet het er nu uit? Nou, we waren begonnen met ongeveer 12 hectare en nu op het moment zitten we op 330 hectare. Ja, dat is iets gegroeid. Ja, dat is iets gegroeid, ja. En als ik me niet vergis, heb je ook nog plannen om nog meer te doen, toch? Ja. Kun je daar meer over vertellen? Wil je daar meer over vertellen? Daar wil ik wat meer over vertellen. Ik lever heel veel aan een groentesnijerij. Daar hebben we hele goede connecties mee. En zij gaan ook op de Duitse markt, hebben een Duitse snijerij overgenomen om eigenlijk de opstap te maken naar de Duitse markt. En ja, een Duitser die wil Duits product, dus ja, 1 en 1 is 2. Dus nu hebben we een Duits bedrijf gesticht. Ja. En dan gaan we ook in Duitsland telen. Ja, dus dan ga je van 300 hectare naar? Nou, dan komen er 40 hectare bij. 40 hectare bij. Dus je bent inmiddels op de Duitse markt te vinden? Ja, dat klopt. Mooi. Ja, we moeten nog gaan planten, hè, dus het oogstseizoen moet nog komen en alles, maar de start is gemaakt. Ja, dat gaat dus dit jaar gewoon gebeuren. Ja. Even terug naar die ondernemersprijs. Als je terugkijkt naar dat hele traject, want in de vorige uitzending hebben we gehoord hoe dat traject eruit ziet. Wat heeft dat traject jou opgeleverd? Hoe heb je daar tegenaan gekeken? In het begin als ze uitleggen van hoe moet je dat allemaal gaan doen en dan vraag je je toch af van hoe ga ik mij presenteren, want ja, ik ben tuinder, dus niet iemand die een filmpje en een presentatie gaat doen. Wat mij toen heel erg is bijgebleven, iedereen zei van je moet gewoon doen zoals je bent en niet proberen de grapjas uit te hangen als je geen grapjas bent. En dat heb ik heel erg in mijn oren geknoopt en ja, ik ben ook op het podium gaan staan zo van ik ben Peter van Os en dit is wat ik heb. Zo zijn we begonnen met welke situatie en zo doen we het. Ja, dus gewoon lekker dicht bij jezelf gebleven? Gewoon dicht bij mezelf gebleven. Ja. Dat is een stukje van de Rabobank Publieksprijs, die heb je daarmee in de wacht gesleept. Ja. En het traject rondom de jurering, wat je met de jury hebt meegemaakt, het juryrapport. Hoe heb je dat beleefd? Ja, ik vond dat zelfs iets makkelijker als het presenteren naar de publieksprijs. Want ja, het is niks makkelijker als over je eigen bedrijf te vertellen en te zeggen van wat je doet en hoe je doet. En vol overtuiging. Ja. En ik denk dat ik ze daar goed mee overtuigd heb. Heeft de jury jou ook nog iets kunnen aanleveren waarvan je zegt, hé, daar kan ik nog meer vooruit. Dat is echt een stukje winst voor mij? Ik moet heel eerlijk zeggen, ik heb eigenlijk weinig dingen dat ze zeiden van, waar kritiek op was van, hey, kijk daar eens naar of kijk daar eens naar. Het zat gewoon keihard in elkaar. Ja. Je hebt verteld, je bent bezig met je bedrijf in Duitsland. Heb je ook alweer, want ik ken je inmiddels een klein beetje, heb je ook alweer andere plannen, andere ideeën? Nou, nog niet helemaal. Doen eens even stap voor stap. Ja. Hey, en jouw collega's, jouw collega-bedrijven, andere tuinders, hoe reageren die op de overwinning? Krijg je daar ook reacties van? Ik heb er verschillende reacties van gehad en ook wel verschillende collega's die me, of een sms'je of een WhatsAppje of een e-mailtje en dan zo van goed gedaan en dik verdiend. En ja, wat ik ook wel heel leuk vond is van de LLTB. Ik ben zelf geen lid, maar ik kreeg wel een brief van de LLTB van gefeliciteerd. Ja, dat kwam erachteraan, maar goed. Maar wel zo van, het is ook goed voor de sector en ja, dat is eigenlijk ook zo. Ja.
vandaag heb je je laarzen niet Nee, aan. ik heb mijn laarzen vandaag thuis gelaten. Kun je de mensen, want ja, de mensen die in de zaal zaten en die avond hebben meebeleefd, die hebben kunnen zien dat jij die laarzen aan had. Waarom zijn die laarzen die je normaal wel aan hebt zo belangrijk voor jou? Nou, dat was in het verhaal heb ik dat heel duidelijk uitgelegd. En dat was eigenlijk met het maken van het filmpje en het verhaal. Toen zei ze altijd, ja, je loopt altijd op laarzen. Ik zei, ja, dat is omdat ik makkelijk de schoenen uit kan doen als ik naar binnen moet en zo. En toen zeiden die jongens ook die mij geholpen hebben met dat filmpje, ja, dat moet je doen, want dat spreekt wel aan. En ja, zo is het idee ontstaan van, ja, ik loop altijd op laarzen. Toen zeiden ze van, nou, ga in het pak op het podium staan en dan de laarzen eronder. En ja, dat is wel een leuk issue geworden. Ja, alleen vandaag toch met het net Nee, ik dacht vandaag doe ik ze toch maar gewoon thuis laten. Ja. Goed zo. Peter, ik denk dat wij afgelopen januari ontzettend van je hebben genoten. Nogmaals hartelijk gefeliciteerd met de overwinning. Uniek moment dat je er met 2 prijzen vandoor ging. Ja. En ik weet zeker dat je daar nog een keer een dik applaus voor krijgt van dit publiek. Dankjewel. Oké, dankjewel.